Ich bin so kreuzert, ich in Schautfurt bin. Die steht nog immer trouwens goed. De minioren kunnen zich alvast klaargemaakt om dadelijk te vrucht te gaan dansen. Maar voordat we dat doen, hebben we even een kort intermezzo. Daarom moet ik de prins even hier hebben. Want we gaan namelijk even het programma onderbreken voor een jaarorde uit te reiken. En die jaarorde die gaan we uitreiken aan Roy Jansen. Roy? Ja, dat was Roy. We zouden het zeggen, wij was Roy. Roy is de directeur van het Graaf Hein College. En het Graaf Hein College heeft dus al 2 jaar goed geholpen om onze prinsuitreuping een groot succes te laten zijn. En daarvoor willen we eventjes in het middelpunt van de belangstelling zetten. En ik wil graag vragen aan Jordi, de tweede, om onze jaarorde uit te reiken. Van de gewoonhoeks tegenwoordig is terug in de publieke veen en zo show voor het snopje. 1960, het jaartal, ja, vaak steekt er een weg aan hier op. Dat is eigenlijk wel kenmerkend. En uiteraard het jaartal 2020. Hartstikke bedankt. Ben goed? Hoi, nogmaals, hartstikke bedankt.